Welkom bij Ranking McCartney, waarin ik, Erik Winkelman, met steeds een andere gast een ander album van Paul McCartney onder de loep neem. We hebben ieder een ranking van de nummers gemaakt en bespreken welk nummer wat ons betreft het mooiste is en welk nummer er wellicht af had gemoeten. Veel plezier bij Ranking McCartney. Ik dacht dat ik verzot was op Press to Play. Een van de vaste kijkers van Ranking McCartney heeft me echter weten te overtuigen dat het nog een tandje erger kan. Vanavond spreek ik met Beatle-mecca-fan Franciscus Schoten, een bekende uit het Beatle-wereldje. In zijn leven is Franciscus erg actief geweest in de muziekwereld. Misschien nog wel, daar gaan we het zo over hebben. Zo is hij tot 2016 programmeur geweest van cultuur in Apeldoorn en heeft hij als bassist in vele bandjes gezeten. We gaan contact maken met Franciscus Schoten. En daar hebben we Franciscus Schoten. Goedenavond, Franciscus. Goedenavond, Erik. Hoe is het? Ja, lekker. Hoe was jouw dag vandaag? Vertel eens. Ja, goed. De kinderen zijn een weekendje naar hun moeder, dus ik heb me uitgebreid voorbereid op wat er komen gaat vanavond. Want, Het album der albums. het album der albums, het makka der makka. Ja. Het is moeilijk om McCartney-fans te vinden die Press to Play ook echt goed kunnen waarderen. En wij zijn er helemaal verzot op. Ja. Dus daar gaan we het vandaag uitgebreid over hebben. Het is ook een album wat gewoon zo anders is als de rest wat hij gemaakt heeft ook. En wat daarvoor zat en wat daarna kwam ook. Het steekt met kop en schouders boven anderen uit wat betreft uniekheid in geluid. En Absoluut. in de nummers die erop staan. Ja. Ik denk ook dat sommige mensen te vroeg hebben besloten dat het niks is. Geef het weer een kans, zou ik zeggen. Ik vind het een zwaar ondergewaardeerd album. McCartney's meest ondergewaardeerde album. Want als je hem echt goed luistert, dan hoor je de lagen die erin zitten. En hoe mooi de songs in elkaar zitten, hoe mooi de structuur in elkaar zit. Het is echt gewoon een topalbum. Het is geweldig. Ja. Voor mij het album waarmee de McCartney-liefde is begonnen. Ja. De eerste plaat die ik van hem kocht. En ik was toen, dit komt uit 86, dus ik was dan een jaar of 14, ongeveer 14, 15. Ik was helemaal verknocht. Mij begon het met Broad Street. Waar mijn vader nam mij mee naar Tuschinski in Amsterdam, waar we Broad Street gekeken hebben. En voor Broad Street je hebt gewoon de film in de bioscoop gezien. Ik heb de film in de bioscoop gezien, ja. Van super van geluidskwaliteit en beeldkwaliteit. Dat was echt een unieke ervaring. We waren er geloof ik met z'n zessen. Voor de rest was de bioscoop leeg volgens mij, want het kwam niet veel publiek op af. Maar, en daarvoor zat Roep het en de Frog Song. En dan het hele clipje van 15 minuten. Dus de complete tekenfilmserie. Ja. En ik was net zo oud als jij, 14, 15 denk ik. En ik werd overdonderd door de film. Ik vond de film ook gewoon echt leuk. Ik heb er echt van kunnen genieten. Werd ook ontzettend afgekraakt. Maar ja, 14, 15 jaar. Dus ik vond het geweldig. En wat me vooral blij gebleven is die sessie die hij heeft in het pakhuis. Aan de Theems. Ja, en met Ringo en Dave Edmunds. En gewoon een ijzersterke band. En die nummers die ze spelen... had voor mij wel wat meer nummers mogen spelen in die bezetting. En ook met Dave Edmunds. Voor mij had hij daar wel een verdere... ik ben benieuwd wat er gebeurd zou zijn als Dave Edmunds een plaat met Paul McCartney gemaakt had en geproduceerd zou hebben. En ook mee zou zingen. Want ik vind die stemmen van Dave Edmunds en Paul McCartney ook heel goed bij elkaar passen. Franciscus, zou je jezelf even willen voorstellen aan de lieve kijkertjes? Ja, nou, ik ben Franciscus Schoten. Ik ben 51 jaar. Ik ben trotse vader van Sterre van 14 en Jona van 10. Die sinds 1,5-2 jaar volledig bij mij wonen. En ik ook volledig het huisvaderschap heb aangenomen. En ik ben vooral in de eind jaren 80 en de jaren 90, begin 2000 heel actief geweest in de muziekscene. In de clubgebied rondom Apeldoorn, Deventer, Arnhem, Zwolle ook nog wel en Zutphen. En spelen in bandjes, verschillende bands gespeeld, basgitaar. En coverbandjes, maar ook met eigen werk, veel met eigen werk ook. En ik ben bassist geweest voor Shannon Lyon en Mike Alviano, 2 Canadese singer-songwriters die als zij op tour waren door Nederland, onze band, mijn band op dat moment, deed hun begeleiding. Oké. En ik heb in het Bluescafé 8 jaar gewerkt, Apeldoorn, waar ik ook heel veel aan programmering heb gedaan. En juist ook even geen bluesprogrammering. De blues werd geprogrammeerd door de eigenaar, Jan Kersenboom.
En ik deed dan nog wat leuke bands en wat andere dingen, wat uitstapjes, vaak rockabilly, beatbandjes, 60s bandjes, dat soort dingen. Dat haalde ik dan allemaal binnen. Even niet Sweet Home Alabama, maar gewoon even een frisse winter doorheen. Ja, En ook voor Gigant heb ik gewerkt en ook wat programmering gedaan. Zelf ook regelmatig ingestaan. En tot 2006, toen besloot ik om alles bij elkaar te gooien en op de fiets naar Noorwegen te gaan. ja, waarom niet? Ja, waarom niet? En daar heb ik 2 jaar gewoond op een woon-werkgemeenschap, antroposofische woon-werkgemeenschap voor mensen met een afstand tot de arbeidsmarkt. Ik ben daar huisvader geweest, over een huis met 6 bewoners en 5 medewerkers. En dat 2 jaar lang gedaan en toen toch besloten dat we terug naar Nederland wouden. En ben je nu nog met muziek bezig? Voor mezelf nog, ik heb de basgitaar nog, ik heb de Hofner-bas niet meer. Ik had de Hofner-bas, maar ik heb de Hofner-bas weggedaan. Ja, McCartney wilde hem terug, hè? Zag je? Ja, elkaar die wou hem terug. Grote zoektocht. Eindelijk is het uit waar hij was. Voordat we verder gaan over onze liefde voor Press to Play, eerst even een kort quizje. De mega quiz Press to Play met Franciscus Schoten. Daar gaan En we. multiple choice vragen, hoop ik. Van alles. Van alles. Vraag 1. De foto op de cover is een eerbetoon aan A. Clark Gable en Greta Garbo, B. Fred Astaire en Rita Hayworth, of C. Cary Grant en Judy Garland. Lastig. Ja, Ik twijfel tussen A en C, maar ik ga voor C. voor C. Cary Grant en Judy Garland. Het is A. Clark Gable Toch. en Greta Ja, Garbo. Greta Garbo, ja. Ik heb het hier proberen na te maken en dan Ik zie hem. Ja. herkennen we het wel. Ja. Vraag 2. Op welk nummer horen we Phil Collins drummen? A. Ja. However Absurd. B. Pretty Little Heart. Of C. Angry. Op Angry. Ja, natuurlijk. Ja. Ja. I met him when I was working at the Buckingham Palace party back in 2002. McCartney came up with Heather Mills, and I had a first edition of the Beatles by Hunter Davies. And I said, "Hey Paul, do you mind signing this for me?" And he said, "Oh Heather, our little Phil's a bit of a Beatles fan." And I thought, you, and I never ever forgot it. Ja. Ja, dat verhaal ken ik. Ja, ik had het nog nooit echt uit zijn eigen mond gehoord van hem, maar van Phil Collins. Maar ik kende het verhaal wel, ja. Ja. Ze zijn niet echt vrienden geworden. Zijn niet echt vrienden van elkaar, nee. Vraag 3. Een open vraag, maar ik heb vertrouwen in je. Waarom verliet Eric Stewart voortijdig de opnames van Press to Play? Dan moet ik gokken, muzikale oneenigheid. Dat is wat ik gok dan. Het zit zo, die Hugh Patcham die werd aangenomen als producer. Ja, En Eric Stewart was er eigenlijk van uitgegaan dat hij de producer mocht zijn. Dus door een gebrek aan communicatie is dat behoorlijk fout gelopen. En er kwam ook veel oneenigheid tussen hem en Hugh Patcham. Ze zaten behoorlijk in elkaars vaarwater. ja. En hij is ermee gestopt. Maar daar gaan we straks ook... heb ik straks Oké. een filmpje over. Ja, ik ben benieuwd. Vraag 4. Welke singles werden er uitgebracht van Press to Play en welke single deed het beste in het Verenigd Koninkrijk? Ja, ik weet alle Dat singles niet. waren Press, Aha. Only Love Remains, Talk More Talk, Stranglehold in Amerika. Welke deed het beste in het Verenigd Koninkrijk? Ik denk Only Love Remains. We gaan eens even kijken. Ik heb even de Amerikaanse weggehaald. Hè. Stranglehold kwam ook in Amerika uit. Ja, Maar in Engeland en in Europa kwamen uit Press, Pretty Little Heart en Only Love Remains. Press kwam op deed het het 25 terecht. Only Love Remains werd niet de kersthit waar McCartney op hoopte. Hè. nee. Nummer 34 en Pretty Little Heart die kwam helemaal niet voor in de charts. Nee. Vraag 5. Met welk Beatle-nummer begint de videoclip van Pretty Little Heart? A. Good Day Sunshine. B. She's Leaving Home. C. Eleanor Rigby. Of D. For No One. Ja, She's Leaving Home. Ja, dat heb je goed. Daar komt hij.
wat een clip ook, hè? Ja, uit de tijd dat clips ook nog, dat er echt nog moeite gedaan werd voor videoclips. Het vertelt gewoon een heel verhaal. Het is een film op zich. Je hebt het er behoorlijk van afgebracht, vind ik. Nou, valt me toch niet tegen. Zeker. Chapeau, chapeau, chapeau. Dankjewel. Ik denk dat we het ook even over je vader moeten hebben. Lijkt me. Die is heel belangrijk geweest natuurlijk voor jou. Ja, klopt. Zeker op Beatle-McCartney gebied. Ja, mijn vader sleepte mij al vroeg overal mee naartoe. En daar had ik zelf de interesse natuurlijk ook wel. Dus alle Beatle-dagen in de meervaart. Ook nog eentje in Paradiso. Daar zijn we nog gefilmd. Door Brandpunt. Ja. En die maakte verslag van de Beatle-dag. En die zagen mijn vader en mij binnenkomen. En die vonden die twee generaties heel mooi. Dus die wouden dat wel op film uitleggen. Ja, en mijn vader is heel belangrijk geweest. Ook vanaf 1989, toen McCartney voor de eerste keer weer ging toeren, zijn we eigenlijk naar alle optredens van McCartney geweest. Speelde hij 3 keer in Ahoy, gingen we ook 3 keer naar Ahoy. Niet 1 keer, maar gewoon 3 keer. Wauw. De volgende dag stonden we weer om 10 uur 's ochtends in de rij te wachten om maar vooraan te staan. En mooie, geweldige tijd meegemaakt. Tot aan Pinkpop, dat ging echt niet meer. Het Pinkpop hebben we niet meegemaakt. Toen was mijn vader al te slecht. Mijn vader heeft de ziekte van Parkinson gehad. En die was toen Pinkpop was al zo ver gevorderd dat het niet meer verantwoordelijk was om met mijn vader naar zo'n groot festival te gaan. Hij heeft stukken geschreven, recensies gedaan en dat soort dingen voor Beatles Fanclub NL, waar Ron Bulters nu de voorzitter van is. Ja. Oké. Ik denk dat we even zo richting Press to Play maar gaan. En Dat is prima, ja. wat zo fantastisch was aan die tijd, toen wij dus fan werden van McCartney, dat er heel veel verscheen van Press to Play. Dus je hebt het album natuurlijk, maar daaromheen kwamen de singles, de maxi-singles, de picture discs. Er werd behoorlijk uitgepakt met hele totaal andere versies van de nummers. Ongelooflijk. Ja. Pak je stapeltje er even bij. Dan gaan we eens even aan de mensen thuis laten zien wat we allemaal hebben, wij als uber-nerds op dit gebied. Ja. Nou ja, het album, uiteraard. Ja. Ook op CD, maar die heb ik boven liggen. Het album op cassettebandje. Ja. Ik heb Pretty Little Head als single cassette. En dan natuurlijk de singles, alle singles eigenlijk. Only Love Remains, Stranglehold, de Amerikaanse single. Pretty Little Head, Press. En die er eigenlijk ook bij hoort, Spice Like Us. De maxi-singles en de Engelse 10-inch. Ja, die is heel mooi. Ja. Ja, mooi. Maar ook weer het grappige van de Engelse 10-inch is dat daar staat dan weer een andere versie op dan dat er op de gewone maxi-single staat. Ja, ook. precies. En ook dit artwork. Dit artwork vind ik ook zo leuk. Dus Ja, waar je alle instrumenten kan horen in de mix. Ja, dat heeft het album natuurlijk zelf met de openkaphoes in het binnen van alle nummers. Maar dit is leuk zo, ja. En ze klinken fantastisch, hè, die maxi-singles. De geluidskwaliteit, die knallen er echt uit, joh. Ja, super. Nou ja, goed, wat ik heb, komt vrijwel overeen. Spice Like Us, Press, Only Love Remains. Deze mix vind ik heel mooi. Ja, absoluut. Dan heb ik nog Spice Like Us. Ja. En dan heb ik ook nog daar de picture disc. De picture disc van. Nummertje 1. En dan heb ik hier ook nog zo'n shaped. De shape disc. Dus je zo. Ja. Ja. En dan ook nog van Press, de maxi-single. En dan van Only Love Remains, de maxi-single. Ja. Pretty Little Head, een maxi-single. En dan nog een bootleg, Yvonne. Ja, Yvonne's the One. Ja, van het album. ja dat je kon je lol op als McCartney-fan zijnde in die tijd. Je bleef kopen. Ja, je bleef kopen. Ja, fantastisch. We gaan even kijken naar een klein filmpje over Press to Play. Deze keer in Ranking McCartney, het 6e soloalbum van Paul McCartney, dat uitkwam op 25 augustus 1986. Press to Play. Het was McCartney's eerste album met nieuwe muziek sinds Pipes of Peace uit 1983. Press to Play wordt door vele fans en critici als McCartney's minste album bestempeld. Maar smaken verschillen. Press to Play is het eerste album dat ik ooit kocht van McCartney en het is ook mijn lievelingsalbum.
In een poging om zijn muziek een meer eigentijds geluid te geven, ging hij samenwerken met Hugh Patcham, een veelgevraagde, meervoudig bekroonde producer die bekend stond om zijn opnames met Peter Gabriel, Phil Collins, Genesis, The Human League en The Police. McCartney begon met de opnames van Press to Play in maart 1985, nadat hij verschillende nieuwe nummers had geschreven, veel met zijn huidige medewerker, Tennessee-gitarist Eric Stewart. Helaas kreeg Eric Stewart het idee dat hij samen met Paul dit album ging produceren. Terwijl Paul, die met Phil Ramone, de producer van onder andere Billy Joel, en Hugh Patcham had gewerkt aan een op zichzelf staande filmsingle, besloot om Patcham te betrekken als producer voor het nieuwe album. En wat begon als een technisch klusje, werd al snel een co-productie voor Patcham, omdat McCartney zijn nummers een meer eigentijds geluid wilde geven. So I started looking around for another producer, and I liked Hugh Padgham's work because I liked what he'd done with the Police, and I liked what he'd done with Phil Collins and Genesis. I knew that if I worked with Hugh, one thing like the drum sound would be good because he really gets a real great drum sound, and it is the anchor of your album. I have a very strong idea on how I think things should sound and stuff, and you know, I guess I think I'm better. You know, the thing that I do all the time, which a lot of producers don't do, see, I do all the engineering, because that's where I originally came from. But I wanted to co-produce this with Hugh, really, so that he could be free to work on the sound side of it, because I think that's his speciality, really. Stewart was erg teleurgesteld en verliet uiteindelijk, nog voordat het album klaar was, de sessies. Eric Stewart noemde het album later een hoop rotzooi. Hij vond het afschuwelijk en heeft er spijt van dat hij erbij betrokken was geweest. In een later interview vertelde ook Patcham dat hij niet helemaal achter de opname stond. Hij was door McCartney uitgenodigd voor het project. Hij ging naar huis om een cassette te luisteren van de demo's en hij was nogal underwhelmed. Maar hij hoopte dat hij het mis had en dat de nummers gewoon nog wat moesten groeien. Verder horen we op Press to Play gastgitarist Pete Townshend van The Who, Jerry Marotta, Graham Watt en Phil Collins op drums, toetsenist Eddie Rayner. Carlos Alomar overdubde ook elektrische gitaar op verschillende nummers. Op de hoes van het album zien we Paul McCartney en zijn toenmalige vrouw Linda. De foto van de albumhoes werd genomen door George Hurrell met dezelfde boxcamera die hij in de jaren 1930 en 1940 in Hollywood gebruikte. Well, most modern photographers anyway, you have to sparkle. You get the feeling that it's all to you. You know, you gotta, ha, whoa, hey, and you gotta do lots of that to try and sort of look good or moody or whatever. With him, he'll just sort of say, you kind of go, he said, that's it, don't move. He said, nose down, chin up, eyes in. And you hardly have to do anything. He just spots what he likes and then he lights you. And he just makes it all very perfect. And the main art, like in old photography, is keeping still. We gaan hem ranken. Pak je Ja, ik ben lijstje. benieuwd. Ik ben heel benieuwd of we een beetje bij elkaar Ik ben liggen. ook extreem benieuwd. Ja. Ranking McCartney. Ranking McCartney. Er zijn ook een paar nummers niet op het album verschenen, maar wel op de CD. Maar we pakken de LP-versie. Nou, daar gaan we. Franciscus, Ja. jouw nummer 10. Ja. Daar gaat een hoop mensen denk ik mee tegen de cerebenen aanslaan meteen. Bij mij op 10 staat Footprints. Jezus. Kan dat nou? Echt? Ja, ja dat had ik al wel verwacht. Ja. Oké. Nee, ik krijg het niet bij dat. Ook vanaf het begin niet. Ik vind het een beetje zeikerig. Ik had het er van de week nog met Ron Bulters over. En die gaf aan Footprints een van de mooiste nummers van het album te vinden. En dat hij er altijd heel melancholisch van wordt. Maar ja, bij mij, nee. Het is eigenlijk het enige nummer waarvan ik denk van, dat vind ik een beetje jammer dat hij erop staat. Ja. Ja, oké. Ja, Ja, bij jou eindigt hij een stuk hoger, denk ik. Als ik het zo zie. eigenlijk een stuk hoger, ja. Ja. Nou, bij mij op 10. Only Love Remains. Oh, echt? Nou, kijk. Kijk. Ik kan eigenlijk dezelfde omschrijving geven als die jij gaf. Bij jouw nummer 10. Ik vind het een beetje te stroperig. Ik vind hem niet slecht.
Ik vind het Nee, een de hele andere typische klassieke stijl. McCartney ballad. Ja, dat klopt. Maar ik vind hem te glad, te gelikt. Die piano, die klinkt bijna als een synthesizer piano, terwijl hij toch echt op een vleugel speelt. Dus ik Ja. vind het geluid niet lekker daar. Snap ik wel. Hij heeft het, dat wel tof is, hij heeft het live met orkest opgenomen. En met Tony Visconti, die heeft ook de arrangement van Band on the Run. Die heeft ook hier aan meegewerkt. En die was erbij toen McCartney dat in één keer opnam met het orkest. En die zei alsof hij een privéconcert kreeg. En elke take was goed. Dus dat is wel weer tof. Maar ik vind het nummer te zoetsappig. Ik vind het niet slecht. Maar... Ik vind hem wel een stuk beter op de maxi-versie. Ja. En de single-versie. Die zijn veel warmer. Die klinken veel minder klinisch. Wat jij ook aangeeft al, die piano klinkt bijna als een synthesizer. Heel metalig geluid zit daarin op de LP-versie. Maar ik vind de single-versie een stuk mooier. Ja. And if you take your love away from me, I'm only gonna want it back. I'll probably, but knowing me, I'll want you back again and again, till the world has lost its meaning, and love is all that stays. Only love remains. Only love, love remains. Only love remains. Ik vind het orkest ook te. Ik had hem gewoon wat underdubbed mooier gevonden, denk ik. Ja, snap ik. Ja. Goed, gaan we naar jouw nummer 9. Mijn nummer 9 is However Absurd. Oké. Wij lopen behoorlijk uiteen, dat is wel goed. Ik had er al een beetje een vermoeden van. Ik heb een hele aparte smaak wat dat betreft. Maar However Absurd, ja, ik vind het niet slecht. Ik moet je ook zeggen dat eigenlijk vanaf nu vind ik alle nummers gewoon goed. Want ik vind het gewoon een goed album. Maar je moet een keuze maken. Ja. En However Absurd vind ik wat te bombastisch. Aha. En wat, te bombastisch. Te vol. In vergelijking met de rest van het album vind ik het ook, ja. Ja, ik vind het echt zo'n slotnummer van het album. Dus dat bombastische snap ik wel. En ik snap ook de keuze om dat dus aan het einde van het album te zetten. Ja. Ears twitch like a dog. Dag! Breaking eggs! Heerlijk. In a dish. Do not mock me when I say this is not a lie. It's a funny. Gaan we naar mijn nummer 9. Move Over Busker. Ja. Ja, ik vind hem te simpel. Doet weinig met me. Het is vergeleken met de rest van het album vind ik het... Ik vind het er echt niet bij horen ook. Een heel ander soort nummer. Ja. Ik ben benieuwd hoe dat geklonken zou hebben als hij dat nou bijvoorbeeld met die band had gedaan uit Van Broad Street. Uit Broad Street, want daar past het wel bij. Ja, het is zo'n nummer is het. Het is zo'n rock'n'rolletje, hè? En, dus met Dave Edmunds erbij, dan had hij denk ik beter uit de verf gekomen. Ja. De tekst is wel grappig. Er zitten wat geintjes in. Hè. Je hebt dan die Nell Gwyn en her Oranges. Dat is blijkbaar in Engeland heb je heel veel briefkaarten, postkaarten met die Nell Gwyn erop. Het schijnt, zij verkocht sinaasappels bij een theatertje, King's Theatre. En zij kreeg allemaal relaties met spelers en ze werd de maîtresse van Charles Hart, die ze Charles I noemde. Toen ging ze over naar Charles Sackville, Lord Brockhurst, die ze Charles II noemde. En ze heeft
Charles III, de koning, heeft er ook iets mee gehad. Misschien dat ik nou alles door elkaar gooi, maar dat vond ik leuk. Dan heb je Mae West, Sweaty Vest. Ja. Come Up and See Me Sometime, dat is een uitspraak van haar. Zij heeft altijd van die ongescripte uitspraken, maakt ze altijd in films, die een beetje schunnig waren. I want to thank you for those beautiful flowers. They were lovely. And don't forget, come up and see me sometime. Ja, geweldig. Dus dat soort geintjes vind ik dan wel weer leuk in de tekst. Ja. Errol Flynn in his tiger skin. Die heb je dan ook nog. Dus die Australische acteur. Die kwam een beetje in opspraak omdat hij allerlei biseksuele parties hield. En bepaalde grenzen overging en zo. En Marlene Dietrich noemde hem Satan's Angel. Dus Errol Flynn in het tiger skin. Ja. Beetje Hollywood film karaktertjes verwerkt in een liedje. Alleraardigst. Ja. Maar geen hoogvlieger. Nummer 8. Ja, nummer 8. Ja, Move Over Busker. Nou. Dus wat dat betreft zitten we wel weer gelijk. Ik ben het helemaal met je eens. Het is een beetje simpel rock'n'rolletje. Nou, wel had harder gemoeten, hè? Ja. Zo. Die klopt lekker. Ja. Ja, die vlamt veel meer. Ja, die vlamt veel meer. Dan gaan we naar mijn nummer 8, Press. Ja, ik vind het echt wel een prima nummertje. Maar ja, baby, I love you very, very. Het is wel heel... Het is textueel niet heel sterk, laten we het daar maar ophouden. Textueel is het niet heel sterk. I love you very much and I really am relying on your touch. Ja. Maar wel, toch vind ik het wel een lekker nummer. Ik vond dit als 15-jarige vond ik dit heerlijk. Press vond ik geweldig. Ik heb Press helemaal grijs gedraaid. Ik vond het een fantastisch nummer. En ook alle maxi-versies en zo. Say one, say two, say three. Zo jaren 80 dit. Hè? Ja, heel erg, ja. Veel beter, hè? Ja. Forward Extended Dub Mix. Geef maar een naamje. En dit was van dat kleine singeltje. Die 10-inch single. Ja. Heel lang outro. Staat ook alleen maar daarop, hè? Ja. Gek. Wel mooi outro. Van de B-kant al meteen mooier. It's Not True. Vond ik, toen ik kocht, dacht ik van wauw, die B-kant is echt super tof hiervan. Ja. Ja goed, ik vind het een geinig nummer, Press. Productie vind ik iets minder. Het is wat schel, het is wat hard. Het is eigenlijk een beetje het kwaaltje dat Press to Play hier en daar heeft. Hè? Ja, maar destijds inderdaad zeer blij. Vooral om de B-kant. Ik had de gitaren wat prominenter willen horen.
Iets meer een digitale sound. En ja, die tenenkrommende clip in de metro. En dan loopt hij dus een beetje zo met het haar zo door die metro te banjeren. Ja. Nee. Ja. Oklahoma was never like this. Ik heb nooit helemaal begrepen waar dat dan weer op slaat. Ik denk op de musical Oklahoma. Dat het in de musical Oklahoma er niet zo aan toe gaat. In Oklahoma is alles perfect en mooi, hè? Oké. En Rodgers and Hammerstein musical en film ook. En ik denk dat dat het is. Oklahoma was never like this. Dus zoals het is, het echte leven is niet zoals de film Oklahoma. Oké. Dat heb ik er altijd bij begrepen. Dan houden we hem daarop. Ja. Dan gaan we naar jouw nummer 7. Ja, Press. Om dezelfde reden als wat jij net eigenlijk al noemt. Het is textueel niet heel sterk. Maar aan de andere kant is het wel weer een deuntje wat als je hem hoort lekker lang in je hoofd blijft hangen. Het is echt een earworm. Ja. En wat ik al zei, als 15-jarige vond ik het fantastisch. Maar nu terugkijkende en nu het album ook weer terugluisterende, denk ik van het is toch niet helemaal een van je sterkere dingen. Maar Bij mij op 7 Angry. En die had bij mij hoger gestaan als het de versie was die op de maxi-single terecht is gekomen. Die klinkt veel ruimtelijker. Ja, die is fantastisch. Ja, veel mooier. Die sound is veel beter. Maar toch op het album vind ik hem ook fijn. En McCartney doet een beetje een AC/DC-nummer, vind ik het. Het is bijna punk, maar hij is ook echt boos. Ja. Hij is echt elke na Helter Skelter een van de eerste dingen ook. Ja, Oh Woman Oh Why misschien ook wel, maar echt zo'n schreeuwnummer. Weet je wel, Moonberry Mooney Light is ook zo'n nummer waarbij die schreeuwstem heeft. En ik vind dat wel lekker hoor, als elkaar niet een beetje schreeuwt. Een nummer beginnen met What the hell gave you the right? Nou, dat niet McCartney eigen om zo te spreken. Nee, is niks voor hem. Nee, dus dat verraste wel. En ik vond het een heel stoer nummer destijds. Ja, mensen tegen me zeiden van, hou jij van McCartney? Dat is een beetje soft. Dan denk ik, nee, luister maar. Dit horen. Angry op. Ja, en ik heb me wel altijd afgevraagd of wie die nou boos is. Ja. Misschien was hij boos vanwege de recensies op Broad Street. Hè? Alle reviews en interviews die hem afkraakten hierop. Daar was hij behoorlijk... Maar het nummer is al ouder. Hij heeft het ook met Wings geprobeerd op te nemen. Oh, echt? Ik zal even kijken, voor mij heb ik daar een versie van. Even checken hoor. Wings volgens mij. Angry, ja. In Ubujubu heeft hij dus een repetitie laten horen van Wings, waarin ze dat riffje van Angry aan het opnemen zijn. Aan het opnemen zijn, ja. Dat basriffje, ja. Ja. Geinig, hè? Slap bass erin, wat tof. Goed, gaan we naar jouw nummer 6. Mijn nummer 6, Only Love Remains. Typische McCartney ballad. Ja. Klassiek zoals McCartney zijn ballad schrijft. En daarom kon ik het ook niet zo helemaal plaatsen met Footprints komt daarna op het album. En ik vind, dan krijg je 2 ballads achter elkaar, weet je. En ik had met Only Love Remains de ballad al wel gehad. En dan komt Footprints. En dat heeft Footprints ook geen goed gedaan bij mij, zeg maar. Nee. Nummer 6. A Good Time's Coming, Feel the Sun. 2 middelmatige liedjes aan elkaar vastgeschroefd, waardoor het een interessant geheel is geworden. Ik vind dat begin heel lekker. Hè? Dus dat Good Times Coming, hoor je zo'n groepje zingen en je hoort de golven erbij. Heel sfeervol opgebouwd.
Dan denk je, nou krijgt het heel veel diepgang in die tekst. Hè. Hij heeft het allemaal over zomers. Hè. Op een gegeven moment heeft hij dan The Summer Before the War. Ik van, oh jee, dan gaat er iets gebeuren. Maar nee, la-di-da. En weer door. Ja. Dus je wat kent de complete versie van 7,5 minuut. Ja, Waar die echt nog wel een labtekst meer heeft. ja, we gaan er even naar luisteren. I was thinking about that summer so long ago. Back up your back. Feel the sun shining, shining, shining. Feel the sun shining in on you. Feel the sun shining, shining, shining. You send me letters I don't quite understand. You seem to sign them, but they're not written by your hand. Get out of town, girl. Get out fast. Get out and track me while the money lasts. While the money lasts. Textueel ook weer heel erg anders, hè? Ja, tof hè? Ja, het komt in één keer een hele lap tekst. En het is gewoon totaal. Het krijgt een hele andere richting in één keer. Ik vind het een leuke versie, die hele lange Zeker, ik versie. kan hem niet meer onthoren. Als je me een paar keer dus die Nee, klopt. demos hoort, en je zet de plaat op, denk ik van, jammer dat het stukje weg is nu. Ja, precies. Ja, nee, ik had er best in scheel opgemogen. Ja, en ook op die demos hoor je die bass veel mooier, zo lekker. Ja, veel helderder. Ja. Ja. Het kan misschien ook wat te maken hebben met de plaat is DMM, Direct Metal Mastering. Mhm. Waardoor die misschien wat, maar de CD klinkt ook net zo gedateerd bijna, jaren 80, wat blikkerig, wat metalig geluid heeft het. Ja. Maar goed, Good Times Coming, Feel the Sun op 6. Ook de tekst ook lekker. Will it ever be the same again? Dat vind ik zo'n mooi stukje. Dan gaan we naar nummer 5. Tok maar tok. Ja, lekker. Ik hou wel van dat gefliek. En het is echt een beetje experimenteel. Enorm, ja. Ja, en iets wat ik hou wel van als McCartney wat experimentelere nummertjes doet en wat geen standaard weg bewandelt. En dat doet hij naar mijn idee hier al op Tok maar Tok ook. En lekker, het is ook een rocker. Het knalt er echt lekker in. Ja. En, hij zingt hem fantastisch ook, ja. Ja, hij zingt hem fantastisch. Ja. Bij mij op 5 Stranglehold. Oké. Ik vond die clip heel leuk. In dat, voor mij ergens een beetje westernachtig kroegje. In zo'n woestijn staat dan zo'n schuur waar dan live muziek is. Maar dan van die cowboys. En dan zo'n jongetje hier naar binnen komen met een saxofoon. En die mag dan mee met Linda naar binnen. Ja. Een heel charmant clipje. En ik vind het nummer ook lekker. Misschien iets te overgeproduceerd. Ik had hem liever een beetje echt als band gehoord. Dus zij klinkt af en toe dat je denkt van, nou, hou het gewoon simpeler. Hele fijne flow zit erin. Ik hou niet zo van saxofoongeluid, maar hierin vind ik hem eigenlijk wel lekker klinken. Ja, drums, nou die hele blazerssectie die op een aantal nummers... Ja, die hele blazerssectie die op een aantal nummers hier heeft, ook op Angry bijvoorbeeld, dat is geweldig, man. Hij heeft volgens mij na dit album ook nooit echt zo fanatiek met blazers gewerkt. Natuurlijk met Wings had hij eigenlijk altijd standaard een blazerssectie. De laatste nieuwe tournee heeft ook wel weer echt blazers op het Come On To Me, dat nummer. Er zitten ook fantastische blazers ja, precies. Maar op dit album vind ik juist die nummers waar die blazerssectie bij aanwezig is, zoals op Stranglehold en Angry. Fantastisch. Ja, dat maakt het nummer. Ik had dit nummer heel graag live gehoord. Ja. Dit nummer had gewoon lekker in zijn setlist. Dit had hij gewoon live moeten spelen. Ik vind het ook een heerlijk album ook. Ja. Zeker. Ja. En je komt echt langzaam in het album en het knalt los. Ja, top. En ook die tekst, ook weer fijn. Kijk hoor.
You know you got one on me, I don't wanna go without you. Het klinkt zo lekker. Fantastisch, mooi gezongen. En ook het I wait. Ja. Top. Ja, het topnummer. Nummer 4. Nummer 4, Pretty Little Head. Dit zijn voor mij de nummers die Press to Play maken tot wat het is en tot het unieke wat Press to Play is. Maar Zeker, ja. Het is ook weer totaal geen commercieel-achtig iets. Het is niet een kop- en een staart popliedje wat McCartney ook heel goed kan. Maar het is echt dat experiment opzoeken en dat op zoek gaan naar een ander geluid. Maar textueel zit het ook best wel bijzonder in elkaar en ja, geweldig. Ja, Nogmaals, de versie op de maxi-singles versie zijn natuurlijk nog mooier. En de remixen en klinken ook. Totaal anders ook. Totaal anders ook inderdaad, ja. Maf, hè? Waarom zou hij dat gedaan hebben? Ja, geen idee. Wat mij betreft hadden die versies die op die maxi-singles uitkomen, hadden gewoon op het album moeten staan. De versies op het album zijn daar gewoon eigenlijk inferieur aan. Het lijkt net alsof het album de demo's zijn voor de uiteindelijke versies die op de maxi-singles Die op de staan. maxi, nou ja, precies. Ja, ik heb zelf ook in de auto een gebrand cd'tje liggen van Press to Play. Maar waar ik eigenlijk bijna alle nummers wel niet de originele versie van heb gebruikt. Maar dan wel gewoon in de volgorde van Press to Play. Oké, wat grappig. Bij mij op 4, However Absurd. Samengeschreven met Eric Stewart. Surrealistische tekst. Geïnspireerd door een dichter, W.H. Loudon. Ja, die zinnen als eerst twitch like a dog, breaking eggs in a dish, custom-made dinosaurs. Ja, geen flauw idee waar het hele nummer over gaat. Ja, ik moest daarbij denken aan Golden Earth Girl, Fish in the Sunbeam. Ja, dat zijn... In Eggshell Seas. In Eggshell Sea, ja. Ja, maar dat soort teksten die hoor ik hier dan ook in terug. Ja, dat begrijp ik wel. Opvallende drumsaccenten door Jerry Marotta. Gaaf gezongen. Als hij heel hoog dat Something Special Between Us zingt. When We Made Love, the game was over, zingt hij heel mooi. Anne Dudley van The Art of Noise, die werkte mee aan de productie. Aan het orchestratie van het nummer. En zij speelde, die Anne Dudley van The Art of Noise, speelde ook keyboards op No More Lonely Nights. Oh. En Art of Noise heeft ook de remix gedaan voor Spice Like Us. Ja, geweldig. Daar heb ik een klein filmpje over gemaakt. Daar gaan we even naar kijken. Spice Like Us. Vraag McCartney-fans wat ze de meest slechte single van McCartney vinden en velen zullen met Spice Like Us aankomen. Het klinkt te kil, de tekst is te simpel, het is enorm gedateerd. Toch heb ik een enorm zwak voor dit nummer. Wellicht om dezelfde reden dat ik ook verzot ben op het album Press to Play, waarop dit nummer niet had misstaan. Ik was net McCartney aan het ontdekken en ik hoorde, ik weet het nog als de dag van gisteren, dat McCartney een top 10 hit had in Amerika. Een nummer dat ik nog niet gehoord had. Die dag ben ik snel naar de winkel gegaan om het singeltje aan te schaffen. En ik was er meteen weg van. En een dag later volgde de maxi-single. En nog wat later de picture disc. Spice Like Us. Een non-albumtrack opgenomen in de Hog Hill Studio in Rye tijdens de Press to Play sessies voor de gelijknamige film van regisseur John Landis uit 1985. Very much I made this, again, a stupid movie, Spies Like Us. I get this call from our cat and he goes, John, great news. The movie's finished. Mixed, scored, cut, done. Titles, Elmer Bernstein score, done. He says, Paul McCartney wants to write the title song. He loves the movie. What are you talking about? The movie's finished. Yeah, but Paul McCartney wants to write the title song. And I'm going, but where would the titles? What? Will you just talk to him? And I go, well, I said, there is no place for a song. Get out of here. Goodbye. My secretary comes in. Like, what? Paul McCartney's on the phone. So I'm like, Paul McCartney. Hello? And it's Paul McCartney. I love the picture. I can't wait to do that. And I said, well, there's no place for a song. He goes, no, but I just think it would be great to have a song. It'd be a great song, and you'd love the song.
And it's Paul. I just folded. It was like course. Paul McCartney. Right. He goes, tell you what, I'll record a song, and you tell me if you like it. Well, I don't think. Great. Come on, click. So about a week later, I'm sent the DAT, and I put it on, and it's this song, Spies Like Us. Yeah. It's a terrible song, and it's like dun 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 dun. What do you do? Boring and stupid, and I hate this song. And then it goes into a very rocking chorus. Yeah. Chorus is great, but the song is Spies Like Us. Like, really? Like, what is this? So I realized, well, I have no obligation. I'll just tell Paul I wasn't crazy about the song. Hello? Paul says, well? And I go, well, you know what, Paul? He goes, aren't you excited? I'm excited. It's the best thing I've written since John died. And I'm like, I love this song, Paul. I think this song is wonderful. I just completely folded. Spies Like Us kwam 7 maanden voor de single Press uit en was meer succesvol dan de singles die McCartney van het album Press to Play uitbracht. Dit wellicht omdat het gelinkt was aan de komische film Spies Like Us en aan de destijds zeer populaire acteurs Dan Aykroyd en Chevy Chase. Spies Like Us werd geschreven en uitgevoerd door McCartney en bereikte begin 1986 nummer 7 in de Billboard Singles Chart, waarmee het McCartney's laatste Amerikaanse top 10 hit was tot 2015. Het bereikte ook nummer 13 in de UK. Parlophone ging helemaal los met het nummer. Er werden vele releases uitgebracht in de UK. Een single, een maxi-single, een picture disc, speciale mixen. De remixen werden gedaan door The Art of Noise en John Patoker. Er zijn, voor zover ik weet, minstens 5 verschillende versies van het nummer. De kortste zit net onder de 4 minuten, de langste versie, te vinden op de 12-inch, die duurt maar liefst 7 minuten en 10 seconden. Toen de film Spies Like Us in de bioscoop kwam, kozen de producers ervoor om eerst het outro af te spelen in de aftiteling, voordat het hele nummer werd afgespeeld. And now I think, what the fuck am I going to do with this song? I ended up putting it in the end credits, and I started it with the chorus, because the chorus is rocking. There you go. So it was fine, you know, but terrible song. De video voor het nummer, geregisseerd door John Landis, werd niet uitgezonden door de BBC. Britse arbeidsregels verboden in die tijd niet-muzikanten om op te treden in video's. En Aykroyd en Chase speelden eigenlijk niet op de plaat, hoewel ze allebei als professionele muzikanten hebben gewerkt. De clip werd echter wel afgespeeld in de langlopende BBC-show Top of the Pops op 2 januari 1986. De video eindigt met McCartney, Chase en Aykroyd die over Abbey Road lopen, als parodie op de beroemde albumhoes. Op Spies Like Us horen we McCartney die de vocalen voor rekening neemt, maar ook de bas, drums, elektrische gitaar, keyboards en percussie. Op backing vocals horen we Eric Stewart, Linda McCartney, Kate Robbins, de nicht van McCartney en Ruby James. Eddie Rayner speelt de synthesizers. Naast dat het nummer nauwelijks voorkomt in de film, is het ook niet verschenen op de soundtrack, die op 21 februari 1986 in het Verenigd Koninkrijk werd uitgebracht. Wat de rest van de wereld er ook van mag vinden, ik vind Spies Like Us een bijzonder McCartney-nummer. Ik vind de sound lekker, de zang super en het versnelde outro fantastisch. En ook al die andere versies en remixen, die mogen er wezen. McCartney is heerlijk aan het experimenteren met fijne woordloze vocalen, mooie schreeuwen en is duidelijk helemaal in zijn element. Zo. Ik ben het volledig met je eens. Ja, ik vind het ook een fantastisch nummer. En staat ook hoog in mijn McCartney top 10. En weet je, McCartney, als McCartney reggae doet, en vooral als hij echt probeert Jamaicaanse reggae na te doen, How Many People of Sea Moon, vaak tenenkrommend slecht. Maar als hij het eigen weet te maken, want Spies Like Us is eigenlijk gewoon een reggae-deuntje, maar hij maakt het helemaal eigen en hij maakt er een eigen sound van. Maar het blijft nog wel die reggae-maat hebben eigenlijk. Je kan het ook goed horen in de demo, dat het echt een reggae-dingetje is. Ja, maar hij maakt het zo eigen en dan krijg je iets origineels. Ja, super nummer. Ja. Zeiden de 2 mannen die als enige in Nederland dit een super Spies Like Us hoog hebben zitten. Ja.
Wij zijn de enige twee in Nederland die dit leuk vinden. Nou, ik ben benieuwd. Beste kijkers, vind jij dit een tof nummer? Laat het alsjeblieft weten. Ja, we zijn niet de enige, toch? Ja, kom op. Misschien kunnen we een praatgroepje beginnen. We gaan over naar jouw nummer 3. Ja, nou, Good Times Coming, Feel the Sun. En nou ja, we hebben er al heel veel over gezegd. Eigenlijk valt er van Good Times Coming ook weer hetzelfde te zeggen. Als zodra dat McCartney reggae doet, vind ik het vaak niet echt gelukt. Aha. Maar als hij het zelf weet te maken en er een eigen sound van maakt, en niet probeert een Jamaicaanse reggae band na te doen, dan werkt het. En op Good Times Coming, Feel the Sun werkt het ook. Het is super zomers. Het heeft heel sfeervol, wat jij ook al zei met dat intro van die zingende mensen. Ja. Wat er zo langzaam inkomt. Ja, ik heb dit album, volgens mij komt het album in de winter uit, maar dus die zomer is echt mijn, voor mijn gevoel, Press to Play echt tot mij gekomen, zeg maar. En ja, dit is voor mij de soundtrack van een zomer, van het jong worden en het eerst verliefd worden op een meisje en dat soort dingen. En al die gevoelens, die zitten helemaal verweven in dit album. Maar vooral Good Times Coming, Feel the Sun. Ik vind dat zo'n lekker zomers zwoel. Maar toch ook hoe dat erin komt dan, Feel the Sun, die overgang. Zo knap gedaan, die overgang. De twee totaal verschillende dingen. En ja, nee, super. Ja, cool. Ja. Bij mij op 3, Footprints. Een heel mooi gitaarwerk van Paul. Ook een mooi Spaans gitaartje erin. Ja. En dat speelt hij zelf. Ik ben heel benieuwd hoe dit nummer had geklonken als hij het puur akoestisch had gedaan. Dus net als Put It Hair. Zo'n liedje is het ook, vind ik. Ik vind het heel mooi hoe hij zingt. An old hand gathers wood. Hoe hij dan dat woordje wood zingt. Heel hoog, prachtig. Ja, en dan zit er een hele foute panfluit solo doorheen. Door een keyboard gespeeld. En toch vind ik het tof. Dus dat is heel raar. Mooie tekst over een eenzame man. White blanket hides the traces of path he didn't take. Ja, heel tof. Wel iets anders dan Darling, I love you very. Hè? Dus dat duidelijk wel. Ja. Fijn gespeeld, het gitaartje. Ja, dat absoluut. It's getting dark outside. The old man's going home. Het is veel warmer, hè? Ja, het is veel warmer dan wat op de plaat staat. Dat vind ik ook. Doet het op de plaats geen goed. Veel opener ook. Ja. Ja, mensen die Press to Play afschrijven als een vreselijk album, luister eens goed naar deze track. Dat is echt top. Jouw nummer 2. Mijn nummer 2, Struggles. Eigenlijk is dit wel een verrekt goed nummer. Dit zit gewoon super in elkaar. Het rockt, die blazers die zijn fantastisch. McCartney zingt het fantastisch. En kan er verder niks mis mee vinden. Ik vind het echt, toppertje. Er zijn een aantal early remixen van die ik heel tof vind. Ja. Ja, die voor mij zit er zo'n beetje van tussen. Dit is zo een. Ja. Dit vond ik ook lekker, ja. Ja, dat gitaartje, die komt er zo vet uit. De studioclip, ja. Dan gaan we naar
mijn nummer 2, Pretty Little Heart. Ja. Geschreven met Stewart. Ja, net als bij, ik vind het lijken op Talk More Talk qua sfeer, qua mafheid. Mooie versies ervan, daar hebben we het al over gehad, hè. Het tekst gaat over de Hilmen, een van een rare volkje dat in de heuvels woont. Dat zie je in dat clipje ook terugkomen, hè, van die schaduwmannetjes. Ja, heel tof. Een fantastisch lang outro. Met het Ursa Major, Ursa Minor. Dat is dan geschreven door Eric Stewart, geloof ik, die tekst. Er zit ook zo'n stemming, dacht even dat is de stem van Thriller, weet je wel. Hilmen, living in the Irish sheep. Het is een zware stem. En ik dacht, misschien is het hem wel, maar is hem niet. Thriller is Vincent Price. En wie het hierop heeft ingesproken, weet ik eigenlijk niet. Het gaat maar door. Dat gaat. Ik kan het hele nummer doorgaan en daaromheen zweven die akkoorden. En af en toe lijkt het net wat te wringen en dan komt het weer heel mooi samen. Die xylofoon maakt het nummer ook heel bijzonder. Nou, hier ging die helemaal los met die maxies. Daar gaat hij. Ja. Heel vet. We gaan eventjes kijken naar het laatste filmpje dat ik heb gemaakt over de productie van dit album. En dan gaan we even kijken naar Eric Stewart en Hugh Patcham. En waar het zo fout liep tussen die twee. Press to play. Eric Stewart en Hugh Patcham. Het magazine Press to Play at 35, geschreven door Paul Sinclair en uitgegeven door Super Deluxe Edition, duikt wat dieper in de making of Press to Play. Waarom verliet Eric Stewart gefrustreerde opnames en hoe verliep de samenwerking met producer Hugh Patcham? Eric Michael Stewart is een Engelse muzikant, songwriter, zanger en producer. Maar vooral bekend als een van de bandleden van de Engelse popgroep 10cc. In 1968 werd hij mede-eigenaar van de Strawberry Studios in Stockport, Engeland, waar hij zich snel ontwikkelde als recording engineer en producer. Het is in deze studio waar de band 10cc is ontstaan en zijn grootste triomfen vierde. Paul kende Eric al sinds de jaren 60 toen Eric Stewart nog deel uitmaakte van de Mindbenders. Het album van Paul's broer Mike werd opgenomen in Eric's Strawberry Studios in 1974. Eric en zijn vrouw Gloria werden bevriend met Paul en Linda. En dit leidde tot Eric's gitaar- en zangspel op Paul's albums Tug of War, Pipes of Peace en Give My Regards to Broad Street. Maar tot aan Press to Play hadden de heren nog niet samen geschreven. Het was George Martin die voorstelde dat Stewart McCartney's volgende album zou moeten produceren. Linda stelde voor dat hij en McCartney elkaar zouden ontmoeten om samen te schrijven voor het album. Dus sloegen Paul en Eric de songwriting handen ineen en dit leidde tot tenminste 12 nummers, waarvan er 6 op het album terechtkwamen. Een record aantal co-written songs op één album van McCartney na de Beatles. Alles leek goed te gaan. Eric was onder de indruk hoe McCartney op ideeën voor teksten kwam. There's a track called Footprints. And it started one day. I'd driven through the snow and it was really, really bad weather. But somehow I got down to his farm. And he said, what should we write about today? So
Paul thought, well, you give me a line and I'll give you a line, and we'll do it like that. So I said, it's beautiful outside. And we carried on from there. He talked the next line, I did the next line, and we wrote the whole song like that. Without any music really up to this point. And once we got something that looked like a set of lyrics, we picked up our acoustics again, face to face. We started playing some things that we liked instrumentally, chord sequences that were kind of grabbing you. And we had the song written in about 4 hours. It was really interesting. McCartney scheen te genieten van het samenschrijven aan songs op de manier waarop hij dit ook met John Lennon deed. I kind of really remembered the way John and I used to write, which was basically across 2 acoustics guitars. He'd have an acoustic and you sort of play at each other, you know, and you sort of, it's like looking in a mirror almost, because he'll think of a line and you rebound off it, you know. It's a great way to work, really. And I hadn't worked like that for a long time. Ze schreven snel een aantal nummers, maar Stewart begon zich een beetje ongemakkelijk te voelen over het feit dat ze niets afleken te maken. Stewart was gewend om zich op 1 nummer te concentreren en dat af te maken, terwijl ze nu van de ene schets naar de andere gingen. In tegenstelling tot zijn werk met Costello hoor je McCartney zelden tot nooit over deze samenwerkingen. Misschien omdat Press to Play genadeloos flopte, of omdat Eric Stewart halverwege het opnameproces zijn biezen pakte. Wat er waarschijnlijk misging is dat McCartney Hugh Patcham inschakelde als producer. Door onduidelijke communicatie had Paul Eric het idee gegeven dat hij het album zou gaan produceren. Wanneer je in de albumcredits kijkt, zie je dat als producers nu alleen McCartney en Patcham staan. Dat er iets van de waarheid in zijn verhaal schuilt, dat wellicht erkend wordt door McCartney, kan je afleiden uit de vermelding Special Contribution Eric Stewart. Hugh Patcham is een Engelse producer en geluidstechnicus. Hij werkte met veel Britse artiesten, waaronder Phil Collins, Peter Gabriel, Ecstasy, Genesis, The Human League, Sting en The Police. Patcham, een technisch wonder die het Bluesy in the Air Tonight transformeerde in het spookachtige, drumvette volkslied dat nu geliefd is bij vele miljoenen mensen. Stewart was onaangenaam verrast toen McCartney op een ochtend op een zakelijke manier zei dat hij Hugh Patcham had gevraagd om te co-produceren. Stewart vond het niet erg om de engineeringstaken over te dragen aan Patcham, omdat hij op de nummers wilde spelen, maar hij had er een hekel aan om de productie te delen met iemand die hij nog als een groentje op de afdeling zag. Er ontstonden al snel spanningen tijdens de opnamesessies. Stewart kreeg het gevoel dat Patcham hem de schuld gaf van het gebrek aan vooruitgang. Hij concludeerde ook dat Paul eigenlijk helemaal niet wilde dat hij produceerde, maar dat hij alleen maar ja had gezegd omdat George Martin en zijn manager dit hadden voorgesteld. Zo was Stewart op een dag in de controlekamer met Patcham toen Paul een couplet zong. Stewart vroeg Patcham om Paul nog een keer dat couplet te laten zingen. Patcham drukte op de talkback knop en zei sarcastisch tegen Paul: "Doe dat couplet nog een keer, Paul, hij vindt het niks." Een woedende Stewart bemoeide zich ermee en vroeg of hij Paul onder 4 ogen kon spreken. Paul annuleerde de sessies van die dag om alles te laten bekoelen. De volgende ochtend belde Pauls manager Stewart om te zeggen dat Patcham had verklaard dat hij het project onmiddellijk zou verlaten tenzij hij volledige controle over de productie zou krijgen. Stewart was gekwetst toen hij hoorde dat McCartney had ingestemd met het ultimatum. Er werd nog aan toegevoegd dat Stewart welkom was als muzikant en achtergrondzanger, maar zonder enige verdere inbreng. Toen Eric op een dag zei dat Paul nog een keer iets moest inzingen, omdat hij vond dat het beter kon, vroeg Paul om Patcham's mening. Hij was het met Eric eens en toen stouwde Paul hem iets toe in de trend van: "Wanneer heb jij je laatste nummer 1 geschreven?" Stewart bleef nummers inspelen, maar hij was van slag toen Patcham het nummer Angry opnieuw opnam en hem over het algemeen negeerde. Uiteindelijk belde Eric Paul en legde uit hoe ongemakkelijk het voelde en zei dat het waarschijnlijk het beste was als hij wegging. Paul zei alleen maar: "Oké." Eric verliet de opnames.
Naast de vermelding Special Contribution Eric Stewart zien we op het album Press to Play nog een bijzondere referentie aan de opname staan. The musicians, producers, engineers, tea breaks, tension and performances were laid on just for you. Tension. Zowel Stewart als Patcham als McCartney lijken Press to Play nu het liefste willen vergeten. Waar Stewart later de producers de schuld in de schoenen schuift, ziet Patcham het grootste probleem bij de kwaliteit van de songs. Ik denk niet dat hij in een tijdperk zat waarin hij goede nummers schreef, gaf Patcham toe aan Q Magazine. Press to Play, die Archive Edition. Ben ik de enige die hier halsreikend naar uitkijkt? Ja, wat een soap. Wat een Nou zeg. Ja, het is niet gezellig geweest daar. Ja. Ik heb veel informatie uit dit boekje gehaald. Ja. Press to Play at 35. Erg tof. Aanradertje. Als je dit googelt kun je het vinden. Oké. Gaan we nu naar jouw nummer 1. Ja, mijn nummer 1. Ja. Kan er maar 1 zijn. Angry. Wauw. Ja, dat knalt eruit. En hij zingt dat geweldig. Wat ik al zei toen hij bij jou langskwam, die blazerssectie is fantastisch. Je hoort gewoon die boosheid. En we hebben natuurlijk ook nog een fantastisch gitaarspel van Pete Townshend. Ja. En Phil Collins op drums. Wat ook niet de minste drummer is. En fijne bezetting. En nogmaals, ja, de versie die op de maxi-single staat, die is nog 10 keer beter, zeg maar, dan dat die op de plaat staat. Maar nee, mijn absolute nummer 1. Wauw, ja, tof man. Ja. Leuke nummer 1. Bij mij op 1, Talk More Talk. Talk More Talk, ja. Ja, met het hele sfeervolle begin, met die stemmen. Hè? Dus, met I hear water going through the pipes. Ja. I don't like sitting down music. Music is ideas. Ja. Hele vreemde, fantastische teksten ingesproken door, even kijken hoor, Linda, zoon James, Eddie Klein, wat toevallig aanwezig studiopersoneel, John Hamill, Matt Howe en Steve Jackson. Niet de Steve Jackson die nu met de Beatles bezig is, maar een ander. Ja, a master can highlight the phrases, sleazy instruments. Ja, nou ja, superleuk. En er zijn meerdere versies van, allemaal even bijzonder. Spooky begin ook, hè? Ja. A master can highlight the phrases. Sleazy instruments, half taught, half baked ideas. It may be my something someday. Music is ideas. Dit vind ik de gaafste. Ja, compleet anders, hè? Dit gitaartje ook fantastisch. Ja. Jengelt zo lekker, hè? Ja. Echt een onvergelijkbaar McCartney-nummer. Het is heel moeilijk om te zeggen van, nou, op dit album heeft hij ook zo'n nummer. Nee, het is echt, echt een ander nummer. Ja, maar dat heeft heel Press to Play, vind ik wel een beetje. Dat heeft gewoon zo'n sfeer, dat heeft hij daarvoor niet gedaan en daarna niet meer gedaan. En bewust, denk ik, want het had niet zo heel veel succes, maar ik vind het fantastisch. Ja, het neigt wat ook naar de experimenten op de Fireman bijvoorbeeld. Ja. Die Electric Arguments, waar die ook allerlei stijlen opzoekt. Ja, en wat hij ook, maar dat is nooit echt officieel uitgekomen, Robbers Ball. Ja. Ik weet niet of je dat kent. Ja, dat is ook zo'n experimentnummer op Ever Present Past, dat Mr. Bellamy.
Dat vind ik ook, ook weer zo'n experimenteel-achtig nummer. Weet je. Ik hou wel van die dingen. Ja, hij blijft zichzelf in ons verrassen. Dat is fantastisch. Ja, tot zover ons betoog over Press to Play. Mensen, beluister het. Het is zo fraai, zo fraai. Ja, en dan liggen er nog wel een aantal nummers die een beetje uit diezelfde sessies komen. Hè? Dat is inderdaad het Right Away, It's Not True, toch van de Tightrope. Maar ik had ook nog Simple As That. Dat komt ook uit 85. Ja, dat is ook in een reggae'tje, zeg maar, op de anti-heroïne plaats terechtgekomen. En Yvonne's The One, wat nooit uitgebracht is. Wat echt wel een lekker nummer is. Zeker, ja. Ja, en Hangglide. Hangglide, ja, die vind ik heel mooi ook. Ja, ik ook. Een van zijn mooiste instrumentalen ooit. De flow die daarin zit. Ik heb het singeltje van Yvonne binnengekregen. Singeltje? Oh, kijk daar dan, joh. Dus op de achterkant staat It's Now or Never, of op de voorkant. Nou goed, één kant is Yvonne, aan de andere kant is It's Now or Never van Elvis. Ja, het is een bootleg, denk ik, of niet? Ja, het is een bootleg singeltje. Wat leuk. Ja, wat grappig, hè? Ja, was leuk. Franciscus, we zijn er gewoon doorheen. Het is we zijn er doorheen, ja. Fantastisch. Leuke verschillen en leuke nummers die redelijk bij elkaar in de buurt zaten. Nou, ja, en toch sommige dingen wel uiteen. Uiteen, ja. Nou, je weet het, hè. De laatste 2 vragen altijd voor mij. Eén is, zit er voor jou iets leuks aan te komen binnenkort? Ga je nou, ik heb toevallig gisteren met Ron Bulters gesproken. En Ron kan wel wat hulp gebruiken bij de Beatles fanclub. Dus ik ga waarschijnlijk in de nabije toekomst wat dingen doen voor de Beatles fanclub. Hoe of wat, dat moeten we nog even rond de tafel. Maar leuk. Ik ga daar wel actief wat mee doen. Heel goed. En dan de laatste vraag. McCartney staat bij jou op de stoep. Stel hem een vraag. Wat ga je hem vragen? Ik denk dat ik totaal even niet muziek gerelateerd aan hem vraag, want dan krijgt hij al genoeg aan zijn hoofd, denk ik. Ik zal hem vragen naar wat zijn favoriete gerecht is. Ik ben zelf ook vegetariër, dus, en hij ook. Dus actief. Dus wat zijn favoriete gerecht is en of we dat samen kunnen koken. Nou. Dit lijkt me gezellig. Ja, goede vraag. Franciscus, dankjewel. Erik, dankjewel. Helemaal doorheen. Ik vond het superleuk. Ja, superleuk. En ik hoop dat we het vuur hebben kunnen overbrengen. Nou, aan ons ligt het niet. Nee. Best gedaan. Luisteren die plaat, mensen. Ja, doe dat. En voor de mensen thuis, dit was weer even de laatste aflevering van het seizoen. Seizoen 3, om het zo maar te noemen. Er komt nog 1 seizoen aan. En de opnames beginnen daarvoor in maart. Dus ik denk ergens eind maart, begin april. Nieuwe aflevering van Ranking McCartney. Dus we kijken ernaar uit. Liken en weet je wel, abonneren. Dan ben je als eerste op de hoogte. Dus, nou, tot zover mijn sales pitch. Top. Hey man, dankjewel. Nog een hele fijne avond. Ook fijne avond, Erik. En we spreken elkaar nog. Doeg.